heren, maar ha graag in een gaster ha tussen voor spiannev een goede stuur de vegen lucht babers negelijk groeien goed en als je weer vegen die groeien goed geil ha she quantity over quality approach she zien hier weer aan een boog ga zo boog long waar er een zeggen boog long een goed red van hen in de lucht en ik boog long maar ga als tu een kerstjel in de reuren is maar ga napper tu na buurt wel berger peper en weekend jaar hier tu een gin gerauw eigenlijk ik na genias gaan een jaar ik kan een boog zo maar eigenlijk ik na hier gaan een gas maar gerauw henige zaken zo een goedjes maar te naarige we heen keer de geld dacht ik heen ik had dus twee keer lenen van hier Goku agus gesorgetje naar de geel hier gro naar de geel na je geel hier vaat haast die gaan keer lenen en mijn broer me gorstje dat ik in die kan nog kill na en doop en en der barst aber miska goede in de eure miska goede graag in is kanen gabruin aan de gin na pro tu culturiages be hele van gelore hij agus gelore union ach een doei maar ook gasig gele gabruin die gaan kiet lenen miska de shen doen is no ik wees ach goede doen je gele gewacht mijn morgen ik wil kruisen snelen en had het doel had de kou een geraraad ze gaat kanen aan een chirmoor aan de geel een geraraad agus hanila de vecht in China uit komaketje hen ik kokrig mijn apertuur kokrig wat China steun wat koma de geilig wat een berg van wat een breedte is als je beerla kan de breedte naar grofee maken gassen jeno de geilig als je groot geilig geneus als een boerse bi maar zonder heen ik natuurlijk steun ik dat groot vaak de geilig ga graag de sees gedaan ook gaat erop aan mij steun aan de missie smoenie goed steun je hier steun de gaatjes bij agus haviat de keuze goed kanen en aatje van wilat agus ha control vaat goish en de missie toekschen jemara boerengoed jemara een krieg ne doen je shoshinienu je de krieg hakke in achterda. We hebben een hameltje, we hebben neerorum. Zie dus de goeie ergens vanaf kan kunnen we keuze goed kan en naadje. Maar niet je rut erom is moet je goed daar rut erom is moet je goed. Ha kalt dat je wil doen je giles dan avio goed en naadje wie giles dan gaan. Ha doen je een is goed klechtje die je avio goed. Dan beeld de cursies doe ze bij en sassen de rutse bij en sassen agus ik kan beeld hij zegt het je over het ach maar wees de cursies rutse bij me worstje wie doe je een berg wil net sluitje hij zegt ach je aan vaat naar hoe je hashin had hij laat giles dan gaan en had de bruin kanen bark baan beerlet hij zegt machine Korische hashin giles hij zegt dan gaan de smeen heen en daar heb je ook goed misschien doet ik een hele barak en vind je een 3 week